Onder het begin van dit seizoen woedde de clubleiding van Sportclub Heerenveen hem net uitlitten over een eventuele doelstelling. De eerste seizoenshelte waard vooral broekt om te zien hoe sterk als de selectie is. En na 4 maanden moeten we concluderen dat Heerenveen een zeer matig overtal heeft. Een ploeg die het vaker verliest als wint en moeite had om met zinslagen om te gaan. Maar een soort bombardie waard Marco van Basten vliegen hier presenteren als toptrainer. Maar Van Basten kan geen ijzer met handen breken. Het is de prijzetje dat Van Basten na de safvolste verliespartij zijn spelers neer afvalt. Hij had hem de eerste seizoenshelte vol ergeren, maar liet dat neer merken. Hier en daar krijg je wel met een teleurstelling te maken of vraag je je af van God, hadden ze dat niet beter of sneller kunnen regelen. Maar dat zijn zaken die in de voetballerij overal gebeuren. Bij Real Madrid gebeuren ook dingen waarvan je denkt van dat is gewoon een ingooi of dat is gewoon een corner tegen. Kwestie van organiseren, snel omschakelen, het neerzetten. Ja, dat zie je op het hoogste niveau en op het laagste niveau. En voetbal is toch een spel van fouten. Het gaat er uiteindelijk om wie de minste fouten maakt. Ja. Ja, want de afloop lijkt het soms wel dat het jou ogenschijnlijk weinig doet, hè? Ja, maar dat is onzin hoor. Want alleen ik heb niet de behoefte om dan uit mijn dak te gaan om de mensen te laten weten hoe een pijn het mij doet. Maar ik bedoel, ik lijd ook onder het feit als wij verliezen of als dingen niet goed gaan. En dat doet ook zeer. Fijn, maar goed, dat hoef ik niet met iedereen per se te delen. Ik probeer dat zoveel mogelijk met de spelers op een goede manier te benaderen, zodat we wel op een verstandige manier vooruit gaan kunnen blijven boeken. Johan Hansma is als technisch directeur verantwoordelijk voor de geerstalling van deze matige selectie. Hansma is ook net gelukkig geweest met zijn oorkepen. Alfred Finn Bogerson is een witte raaf, maar Amoa, Reitala, Gianni Zuiverloon, Maracek en Daniel de Ridder zijn stik voor stik net goed genoeg. Net insteende het feit dat het voetballend net oerhoudt en dat Heerenveen hem na de eerste seizoenshelte weer waarom vindt op een trekjende plak, schroeft Hansma de ambities op en zei hij dat Europees voetbal voor dit seizoen de doelstelling is. Wij hebben ook aangegeven om te strijden voor de plaats Europees voetbal. Je hebt nou alsnog voor Europees voetbal. Ja, maar dat kan ook via de play-offs en daarvoor gelden 5 tot en met 8 en dat is de doelstelling om daar wel naartoe te gaan. Marco van Basten shot lever net naar de ranglist. Hij houdt hem vooral dwanden om de ploeg beter voetballen te litten en om meer balans in de ploeg te krijgen. Ja, we kunnen ons wel heel erg gaan focussen op de ranglijst, maar dat vind ik nou niet zo'n slimme manier van denken. Ja, toch heeft de technisch directeur Johan Hansma uitgesproken dat de doelstelling toch meedoen is om play-offs, Europees voetbal. Jij bent dus wat voorzichtig. Nou ja, je hoort alle clubs dat zeggen natuurlijk. En ik denk dat de bovenste 6, 7 die hebben wel een bepaalde afstand. En al de anderen die komen daar wel voor in aanmerking. Zo ook Heerenveen. Dus ik denk dat als je al die clubs vraagt van oké, wat willen jullie en waar ligt de focus op, dat het eigenlijk vanaf plaats 8 tot en met 15 dat de clubs zijn die elkaar weinig ontlopen en dus dezelfde doelstellingen zullen hebben. De selectie van Heerenveen mist de nedige kwaliteit. Van Basten hier hopen op versterking in de winterstop, maar had van Hansma te jaren kregen dat daar amper yield voor is. Als we ons kunnen versterken en het past sportief in het plaatje en het past financieel in het plaatje, dan zullen we dat doen, maar dat valt niet mee. Maar komt er eens alleen nog versterkingsadrek meestal voortgaan? Nee, als wij iets kunnen vinden wat ons past, zowel financieel, maar ook sportief, niet alleen nu, maar ook richting de toekomst, dan is er wel ruimte om iets te doen, maar het zal niet extreme bedragen zijn. Een punt van zwaar is het tal 10 doelpunten, 39 in totaal. Met degradatiekandidaten als VVV en Willem II jet Heerenveen bij de 3 ploegen met de meeste 10 doelpunten. Dat is wel iets wat absoluut beter moet. En hoe doe je dat dan? Kan je zekerheden inbouwen? Nou, je kan natuurlijk wat zekerder spelen, hè? Meer van achteruit, compact, minder risico, minder naar voren toe, ook als je aanvalt. Nou, dat zijn allemaal zaken, ja, waar liggen de details van, ja goed, mag hij wel mee, hoe diep gaat hij staan, hoe snel vind je dat je terug in je positie moet. Nou, dat zijn allemaal dingen die wij met de jongens bespreken en waarop getraind wordt. Eerstvolgende tegenstander van Heerenveen is PEC Zwolle. En het is een trieste constatering dat het hier om een degradatieduel gaat.